Dat het een wedstrijd is tussen de nummer 5 en 6, dat is wel duidelijk. Want beide ploegen binnen elkaar wegen. Het gat op de ranglijst is 4 punten, maar in deze wedstrijd leidt het niveau dicht bij elkaar. Zaak in de spannende eerste set. De eerste set die woen wordt uiteindelijk toch snits met 27-24. In de tweede set hetzelfde beeld. Lang giet het liek op. Ont 18-18, want dan rint Pollux uit. 24-21 komen ze voor. Maar de snitsers komen we weer om. Op dit blok van Marta Malta wordt het liek 24-24. En Snits krijgt zelfs een setpoint. 4 opslagen achter elkaar van Roos van Weijden. En deze smash gaat uit. Dus komen de Snitsers op een 2-0 vastsprong in sets. In de tweede set is Snits het even kwijt. Op 8-8 rint Pollux in de tweede set uit naar 15-8. En de Pollux is dan echt wel de betere ploeg. De ploeg wint uiteindelijk die tweede set. De ploeg uit Oldenzaal. Vrij eenvoudig. Dat is de smash van Marit Tromp weer blokt. En zo wint Pollux maar 24-14 in de tweede set. 2-1 dus. En in de vierde set rint het van geen meter bij Snits. Er zit geen blok meer. De opslagen rennen net zo goed. En Pollux had alle wilde en krijgt alle ronde om de vierde set binnen te slepen. Het verschil is 1 punt lietser als in de tweede set 24-15. Ellen van Weijden kinderen hier net bij. En dus 2-2. En een allesbeslissende laatste vijfde set. Vervolgens wordt het bloedstollend. De punten worden haast om en om verdeeld. Tretjen is de staan. En Klaske Sikkers hier met de smash. En dus 14-13. En het eerste matchpoint van de Snitsers. Maar Fennis Seinstra onder de opslag. Hier het goede blok. Maar Pollux houdt de bal in het spul. Tweede keer, weer een goed blok. Maar dan gilt hij de bal in het veld. Dan kan Snits hier krek net bij. En dus kunt Pollux weer waarom on 14 gelijk. Marloes Sommer van Pollux maar de opslag. En de smash van Klaske Sikkers. 15-14 dus. En het tweede matchpoint van deze wedstrijd. Van de Snitsers. Roos van Weijden maar de opslag. Pollux, Volodien werk. Maar hier is het toekenblok van de Snitsers. En dus pakken zij de overwinning. Ze winnen uiteindelijk maar 16-14 in die vijfde set. Het wie verschrikkelijk spannend. Maar Snitsers wint correct wat beter. Op basis waarvan win jij deze wedstrijd nu? Ja, ik denk op vechtlust. We gingen er echt allemaal voor. En dat heeft ons er doorheen gesleept, denk ik. Ik vind dit wel een teamprestatie. Zowel de begeleiding als de teamspeelsters. Iedereen heeft gespeeld, iedereen heeft volledig ingezet. Ze stonden er alle minuut klaar voor. En we hebben dit als team gewoon naar een overwinning gesleept. Ja. Ja, we winnen van nummer 4 Pilpoes en nu van nummer 5. Dus ja, 4, 5, 6, dat is wel onze positie, denk ik. Nee, wij staan wel waar we horen. 6e, 5e plek. Dat is waar we voor de competitie van uitgingen. En daar zijn we nog steeds voor in de race. Ik denk dat waar we nu staan het voor dit moment goed is. Ja.